Relacionado con Green Aruba Europe Meets the Americas Conference, ex-premier di Hollanda Jan-Peter Balkenende também está na Aruba, entre outros é orador na conferência, pero também ela passa na Universidade de Aruba passando aqui dando uma apresentação. Balkenende explica que motivo para que está para atrás do conceito de Green Gateway é para sobre Aruba a reconhecer que nós estamos de momento que o tema de sustentabilidade está a nível sumamente alto. Nós estamos bezig com o cambio climatológico. Nós estamos com esta suceder. Companhia não está bezig está delineando na estratégia não. Turgende está bezig com o lançamento de sustentabilidade na estratégia comercial. Als je rondkijkt op Aruba, dan zie je dat de nodige projecten zijn gerealiseerd. Laat ik iets heel concreets noemen. De tram was vorig jaar nog een aanbouw, althans alle faciliteiten. En je ziet nu, het is gereed, het ziet er prachtig uit. Dat is het eerste. Als je bij de luchthaven bent, dan zie je plotseling dat daar zonnepanelen zijn. Dat heeft te maken met zonne-energie. Er zijn projecten op het gebied van afval. Zo'n paar dingen die gewoon aangeven dat zaken hier spelen. Ik heb contact met de mensen van TNO. Nou, gelukkig zijn ze hier op Aruba actief. En die zijn ook weer bezig met allerlei systemen te ontwikkelen die veel hebben te maken met duurzaamheid. Nou, en dan hebben we natuurlijk nog de hele benadering van Green Gateway. En ik denk dat daarmee de regering op het goede spoor zit. Op het gebied van duurzaamheid doet Aruba het gewoon heel goed. Omdat men het concept heeft van wij willen een duurzaam eiland worden. En als je zo nadrukkelijk zegt we willen een duurzaam eiland worden, betekent dat straal je uit. Daar praat je met anderen over. Nou, het feit dat iemand als Richard Branson, bekend op het gebied van duurzaamheid, dat die zegt ik steun de ontwikkelingen op Aruba, dat is echt heel veel. Hoe je denkt over verhouding tussen regeringen, datgene wat hier zich aftekent. Green Gateway moet absoluut doorgaan, want dit biedt perspectief voor Aruba. Het kan de economie versterken, het zal leiden tot nieuwe economische activiteiten, het kan ook banen op gaan leveren. Dus los van alle verhoudingen tussen regeringen, dit moet wel absoluut doorgaan. Lo que señor Balkenende a enfatizar y seita eigenlijk met de keren onder nos mesta ta lucha ku idee de gateway ta kubo meseta ao tanto kiko tabo punto nang fuerte. Kiko tabo top sectoren, kiko pobira bo top sectoren, anto enfocar e desarrollar esse. Anto e ora ebo por bai hunga e rol di hub, di gateway pa e país nang entre Europa e Sul-America, ja. Bom, esse também corda com o país que também está em pleno desenvolvimento, na circunstância que também está cambia, dus botinho vai echt pensa out of the box, igual que o povo não fica para não. Hobby fantástico, buoyant, ela explica hobby sobre sustainability e também ela touch diferentes pontos riba relação de comércio. Desarrollo nang ikiko lota camina nang ku Aruba por scohe den reto nang nos tinos dilante tambe paku relação den reino ela bisa ku simplesmente me sinta e bate cabeça com outro pa sali para dilante dentro da discussão sempre botin que tá e non mi è un argomento, ma mi è una discussione che cammina con finale di storia con tutta gente vai dilante. Un argomento sempre da pegana, però ora vai di una discussione per benestare, di sa che benestare di Aruba. Mi trovo contento che mi può maken met meneer Jan-Peter van Balkenende già cerca che non intendele con buie in te hamba papi, assim, bebe un glacial para do solo largo.